presentatie, Karel Timofeef. Het geluid dat deze week de meeste politieke stof deed opwaaien, kwam niet uit Den Haag, maar van over de Waddenzee vandaan. Het geluid kwam uit de mond van de heer Brinkman, die maandag per veerboot naar het eiland Texel was getogen, met in zijn kielzocht de hele vaderlandse pers, om voor een plaatselijke CDA-afdeling een spreekbeurt te vervullen. Nou ja, spreekbeurt, een redenvoering werd het, die tot ver in de jaren 90 bekend zal blijven als de Rede van Texel. Voor een aandachtig CDA-gehoor sprak de kroonprins van Lubbers zijn magistrale troonrede uit. Hier volgt een kort fragment. Dat zou allemaal betekenen dat de werkgelegenheid terug blijft lopen. Maar in de tweede plaats zou het ook betekenen dat werknemers waarschijnlijk zeggen, ja, alles goed en wel, maar ik hou dus netto wel verrekte weinig over van datgene wat ik nou net als cao-partner bij mijn werkgever heb verdiend. En dat betekent dus dat ook de werknemers zullen zeggen, dan gaan wij met aanvullende looneisen komen. Zie je ook wat er in Duitsland gebeurt door stijgende inflatie bijvoorbeeld. Dan komen we dus in een absoluut verkeerde ontwikkeling. En er is dus ook vanuit dat belang geredeneerd alles voor te zeggen om met de belasting en de premiedruk naar beneden te gaan en niet omhoog. Nou, de politieke storm die opstak na de Rede van Texel was er een van windkracht 9. In het grote Kamerdebat van donderdag probeerde de oppositie die Rede van Texel te gebruiken om de coalitiepartners uit elkaar te drijven. In een meneer Timofeef, mag ik even interrumperen? Ja, meneer de Bie. Mag ik even vragen waar we het over hebben? De Rede van Texel, zegt u, bedoelt u dat hakkelpraatje van die dorre bovenmeester, fijn, die ons vanaf het eiland Texel de les probeert te lezen en waarvan je afvraagt dat de Tweede Kamer daar nog één woord aan vuil maakt? We hadden het natuurlijk moeten hebben over de ozonlaag. Wilt u mij nou niet met één vingerknip van het scherm weren, want dat is een techniek die ik ook beheers. Zo, de ozonlaag die de komende weken met 30% tot 40% gaat verminderen, waardoor mensen en gewassen worden bedreigd. Daar had de Tweede Kamer het over moeten hebben in een spoeddebat, geëist door GroenLinks. En omdat GroenLinks dat heeft nagelaten, benoem ik mijzelf hierbij tot kandidaatlijsttrekker van GroenLinks. Ik was al kandidaatvoorzitter van de Partij van de Arbeid, maar dat GroenLinks kan ik er in deeltijd nog wel bij hebben. Want wat doen die verschillen tussen de partijen er nog toe? Wat doen wij gezamenlijk tegen de rampen die ons bedreigen? Stoppen, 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 stoppen. Een AXO die gewoon doorgaat met het produceren van CFK's. De boeren die ongegeneerd tonnen chloorhoudende mest op hun land flikkeren. Stoppen. Nee, nee, nee. Meer, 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 meer. Meer wegen. Betere verbindingen naar Duitsland, zodat we vrachtauto's vol dode koeien naar die Duitsers kunnen sturen. Die willen eten, eten, vlees, vlees. Meer, meer, meer. Meer kartoffelen. Onze aardappelen die voor 40% zo giftig zijn dat ze niet in onze winkels hadden mogen liggen. We gaan maar door met het produceren van modieuze tinneftroep in onafbreekbaar verpakkingsmateriaal die bij één keer haperen aan de stoeprand worden gepletterd. Van Koten, wil jij die deuren openlaten? Ik ben nog lang niet uitgesproken. Van Koten. Als u ook denkt dat u het moeilijk heeft, blijft u dan kijken naar de VPRO, want daar zit, na de reclame, zometeen Salman Rushdie bij Adriaan van Dis. We zijn 5 minuten over tijd. Tot de volgende keer. Wil jij die bediening van de deuren nou aan mij overlaten? En er is achterin gebroken, we zijn onze jassen kwijt. Gestolen, met alles erin.